zaal, de ganse hal, stuurt de bal. Hey, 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 hey. Springen! Mensen ballen! Helemaal in de zaal, de ganse hal, stuurt de bal. Helemaal in de zaal. Helemaal in de zaal, de ganse hal, stuurt de bal. Helemaal in de zaal. Wat een schrikkelijke comment. Nou, hoe mooi gaat de Hulsman met die tent, hè? Weet het niet! Druk, jongen, niet normaal. Dat kan helemaal niet! Hartstikke vol. Dus ik kom er binnen, maar ik was al binnen. Iedereen weer Doe op de grond! Kom op! Net zo wel op de knieën! Iedere keer! Kom op! Loop nou hier! Wij! Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal, stuurt de bal. Met z'n allen, kom op! Komt-ie! Niet normaal. Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal, stuurt de bal. Niet normaal, de hele zaal, de kakari. Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal, stuurt de bal. Niet normaal, de hele zaal. Kost, stuur de bal. We zijn aan 4. Ah, 50 maar, dat is geen geld.